Goed zo, goed zo. En dan, dus dit is je beginpunt. Dit is het punt waarvan jij zegt, nou, het kan met de lekkerheid. Natuurlijk wil je meer. Je wil dat je wat meer met elkaar kan rijden, hoger, korter. Ga dat maar testen. Ga maar iedere keer vragen, reactie vragen op de hand. En ik zeg, ik ga de teugels nog wat korter maken. Ik wil hem daar in die hoge houding wat korter maken. En daarom zeg ik, zet het eerst in een houding waarbij hij hoog omhoog wint. En ga hem dan korter maken, want dan wordt het moeilijker. Als je het korter gaat maken, dan maakt het moeilijker om van achteruit door te blijven treden. Zo, goed, dat is heel goed. Hou hem goed in. Als je dan naar beneden duikt, moet je heel even kijken wat je moet doen. Want soms als je been geeft, wordt hij alleen maar zwaarder in je hand, omdat hij dan voorover uit de hand gaat. Maar ik zou zeggen, of been, of nog een keer echt een duidelijke ophouding terug op het achterbeen. Je moet in ieder geval zorgen dat hij meer gesloten wordt. En soms moet je terugzetten op het achterbeen, soms moet je even hier gas geven dat die achterbenen weer omhoog gaan. Een beetje afhankelijk van de situatie. Goed zo. Ga zo even stappen, maar kun je wel even aan de stap. Even nog steeds je korter gaat maken en op eigen benen laten leggen. Maak hem even wat korter, Dominique. Ja, voorwaarts. Als hij naar beneden duikt, als jij die Christel biedt, en zij gaat dan een beetje door naar beneden duiken, dan moet je been geven. Reactie op het been.